De bamploeg van Jillet Anema stiet garant voor succes. Ze regeren het marathonrieden en ik op de lange baan ben ze succesvol met Bob de Jong, Bob de Vries en Jorrit Bergsma. Maar de onderhandelings met de sponsor ben minder succesvol. Wat eigenlijk de oorzaak is dat wij nog zwaardeloos besteden wel eens tijd aan het rieden. En daarvoor heeft een aantal voorwaarden nodig. En dat proberen we uit te lezen onder BAM. En eens is daar geen begrip van geweest. Benammen op het lange baanrieden binnen betere faciliteiten nodig om grotere prestaties te leveren. Go to the start. Big Leagues een goed hotel als je ergens rieden moet. Ik heb voorgesteld om het budget wat er voor de hotels is, om dat als salaris aan de jongens te betalen. En dat de jongens dan zelfs hun hotels regelen, omdat we daar net tevreden over zijn hoe dat gaat. En dat is onbespreekbaar. Dat is één voorbeeld, maar ze zijn er meer. Een meerjarig contract zou mooier wezen voor de rest in de ploeg en ik maak het eer op de komende Olympische Spelen. Faciliteiten kost je meer geld als de bijdrage van €244.000 in het jaar. Maar het geld is net Anema het probleem net. Ik heb volle meer het idee dat het ik jet om wat nou de dingen regelt. Men wil het gewoon zelfs regelen. En ja, wij zeggen dat je hen op fjouwer hier hebben nog hier werken en eens in die fjouwer hier is neer verbeteren. En als nu een sociëteit is, we kunnen wel trom modder in blijven, maar als er in januari 2010 zijn we moeten voor het najaarseizoen moeten we de kleren regelen en dan hebben we januari 2011 en dan hebben we nog niks, dan wordt het ding gewoon net goed geregeld. Nog een drege taak dus voor de nieuwe onderhandelaar. De kans schat ik groter in dat het einde is dan dat wij inderdaad trooien. En dan? Dan je het na seizoen heel goed erin. Maar dat doe je hem altijd. Ja, dat proberen we in elk geval.